Dropje is de allereerste grijze zeehondenpup die we hier hebben opgevangen in het werk. Wat bijzonder is dat het erg vroeg in het seizoen is dat er een grijze zeehondenpup wordt opgevangen. Het gaat wel redelijk goed met haar. Ze is al een paar kilootjes aangekomen. Toen ze hier net was ze nog maar 7,7 kilo, wat erg licht is voor een grijze zeehond. Wat gaat er hier nooit gebeuren met Dropje? We hopen dat we haar zo snel mogelijk weer kunnen vrijlaten, maar daar is ze nu nog niet klaar voor. Ze is nog maar ongeveer een week oud en op deze leeftijd zijn ze echt nog afhankelijk van zorg in de natuur van hun moeder, maar hier door ons. Hoe is Dropje hier te landen gekomen? Volgens het zeehondenakkoord moeten we pups eerst 24 uur observeren om er zeker van te zijn dat er geen moeder in de buurt is. Onze zeehondenwachter heeft haar gewogen en gemarkeerd om te kunnen zien dat de pup in de gaten wordt gehouden, dat we haar niet in die tijd nog hoeven te benaderen. 24 uur later zijn we weer naar terug gegaan, hebben we haar weer gewogen en toen bleek helaas dat ze 400 gram was afgevallen. En dit betekent dat er geen moeder in de buurt is, dus daarom hebben we haar opgevangen.